is het Friesen nu bestaan. Er is het Friesen nu bestaan. Dit is Illinois op het Fries Boekenfeest. De aantrap van de mannen van het Frieske Boek van 16 september tot 16 oktober. Het is een grootvol programma van de joen. Dit is nog maar het begin. We zullen het zeggen. Theatergroep Zult speelt onder de IJsselmar bij Starum het verhaal van de Frieske koning Redbad. In het staatsvernijingsgebied de Vlietzone in Ljouwert kun je een route fietsen langs Keust, makken uit verhalen uit die wiek. En Anne Zernike wie de eerste vrouwelijke dominee in Nederland, in de Kniepen. Corneel Roosma speelt een voorstelling over deze bijzondere vrouw. Gert-Anne van der Bos, Leonie van der Graaf Zijnstra, Douwe de Vries. Op het boekenfeest liet Hilke Speerstra voor de presentatie van het Boekenweekengeschenk een heel peloton jonge, succesvolle Frieske sporters opdraven. Het eerste vogel is het verhaal van twee Frieske families uit het dorpje Hichtem. De ene familie die sjocht het je net zitten om in eigen taal te zeggen, in eigen tijdstaal. En de andere die sjocht het wol zitten. En die twee mensen die gaan uit elkaar, die twee families, en die komen 3 generaties later weer bij elkaar. Op een hele wonderbaarlijke manier. Ik nog wel van 99% echt weer gebeurd. Het lijkt mij haast een beetje een spin-off van het Wrede Paradies. Is dat zo? Nou, nee, dat is het niet. Ik wil eigenlijk wel van het Vrede Paradies houden. In die zin dat boek heeft een enorme naaiuitwerking. Al je frunskippen, maar verhalen komen er weer bij. Dan wil ik wel, maar door dit verhaal jaren, ja, vond ik dat zo fascinerend. Eigenlijk zijn alle boeken een immigrantenverhaal. Want alles, de grenzen binnen het meer. Dus wij moeten los van ons eigen groen, dat reizen we ik. Dat is in de Amerikaanse literatuur al 80, 90% van de literatuur gaat over het loslaten van je beddenplak. Het ziekje naar je eigen lok ergens oors en dan het langs me waarom. Dat is een oergegeven, denk ik. Misschien hier, misschien daar, maar er komt een dag dat ik weer bij je ben. Ted Roosendaal krijgt maar de Frieske versie van We'll Meet Again en de help van het Lemster Maljeskoor, de boekenwerms aan het jongen. Willem Scroorstra schreef een boek over koning Redbad. Die koning der Friezen die haast 2000 jaar verliezen hebben. Theatergroep Zult die maakt een voorstelling over deze koning aan de IJsselmar bij Starum. Maar waar wie nou deze koning? En wat voelt Scroorstra van die voorstelling? We bestaan zelf ook 15 jaar. 15 jaar Zult, leven we dat grote aanpakken. En dus we hebben een soort gelegenheidsscore van 80, 90 mensen en een grote band erin en Fredje spelers. En dus ja, het is de grootste voorstelling die Zult hier maken heeft. En zo, nou ja, dat onderstreekt die 15 jaar ik mooi even. Zult pakt dit hier dus grut uit met Redbad. Een stuk baseren op 3 koningsdrama's van Douwe Kalma. Wij kwamen deel bij de try-out verleden weken, 1 dag voor de première. Eltsenien is drokdwaande met de laatste taarriedings. Maar is zo'n try-out nog wel spannend voor Zult? Nou, ik heb nog nooit, of haast nog nooit zo spannend als nou. Het waar het dus enorm in zitten. Ja, juist Jon heb ik gelukkig wel een goede tror in draaien kunnen. En ja, Jon moet we zien hoe ver we komen. En morgen maar de billen bleert, denk ik. Maar ja, het wordt wel knijpen. Ik wil ook aanstemmen, maar de meesten kunnen even uitpraten. Hoe de vet erin zit, maar derde. En dan krijg je de tekst van Jullie, dat is controle. Een stuk oer Redbad. Maar waar wie nou doch die koning Redbad? We vregen het schreeuwer Willem Scroorstra. Jeder dit hier kwam hij met het boek Redbad, Chroniek van een koning. 4 jaar die hij wijdwaardig onderzoekt daarna. En hij dus een heel eigen visie op de historie. Hij gaat erop van de grootste koning. Het Frieske Rijk had ook zijn grootst west onder zijn bewaard. En ik onder zijn bewaard ben heel veel vernijingen uiteenzet.
Waarschijnlijk is onder zijn tijd een begin maken worden met het onderleven van Sedieken. Waarschijnlijk ben onder zijn tijd de wetten op schrift kwam om daar meer uniciteit in te krijgen. Het is wel een koning die bezag om eenheid te krijgen. En natuurlijk had hij voor ons die in de streets en de Franken die toen door de steeds de grote imperialisten winnen. Dus dat in vrijheid leven, dat was hartstikke belangrijk. Dat was wel het belangrijkste wat er was. En daar stier hij voor. Nou Willem, wat is die eerste indruk? Nou, het is een rompelig decor, laten we het daarop horen. Het is een jippen. En ja, het spul extra is, dat ben ik nieuwsgierig. Een soort Willem. Ja, je mag. Oké. Het begint met de deur van Oud Gilles, dat is een van de Friese koningen. Die heeft een zoon Redbad. Redbad neemt het regeer van Oud Gilles oer en die komt eigenlijk in strijd met zijn zoon Levin. Levin is dus de pakers van Oud Gilles en de zoon van Redbad. En Oud Gilles wie een koning die van romte wie, van vernijing en Redbad dat kreeg net. En zijn zoon Levin is opgegroeid bij zijn paken en die heeft eigenlijk hetzelfde tinken als zijn paken. Dat leidt tot heftige conflicten, ja. Generatieconflict, maar ook een meningsconflict. Waarom nou een stuk over Redbad baseren op de boeken van Douwe Kalma? Douwe Kalma het koningsdrama schreven, dus dat zijn al toneelstukken. En die toneelstukken vormen de basis. En we jaren letterlijk wel dat Willem Scoorstra steeds maar een boek schreef over Redbad, maar toen zijn wij al heel lang dwanden. We zijn eigenlijk al 3 jaar dwanden om dit stuk te bewerken en zat te krijgen, zat het een beetje hebben. Dus er moest vol met dialoog in en vol met conflict in. Ja. Dus je hebt maar heel wat werk verzetten maten om daar uiteindelijk dit stuk uit te Ja, uiteindelijk heb je misschien beter een nice stuk schroeven. Ja, dat weer wel een beeld van werk. Van oorlog zullen alle invloeden verboden gekeerd worden. Vrije handel wordt verbinden en de grenzen worden slept. Sabel ik de eenheid onder het Friesland veromberen. Klopt dat wat met het beeld was van Redbad hier is? Nee, volgens net. En ik denk eerlijk zijn dat ze wel schreeuwen als regisseur van het stuk dat ik net ha. Nee. Maar ja, dat is de volkoele dat ze intrapen ben en dat is jammer. Ze zien eigenlijk gewoon een nice stikmaatje maken. We schrijven hem even bij. Pieter, kun je er even bij komen? We hinten even noemen. Hoi. Wel. Pieter. We hinten even noemen. Zo van, is het stuk geschikt voor een goed beeld van Redbad? Wat vind je ervan? Ja, wat is een goed beeld van Redbad? In uw visie is dit Redbad eigenlijk wat van het behoud. En net van vernijing. En Oud Gilles wel van vernijing. Dus dat is, ik weet net hoe dat in die boek is trouwens. Wel verslaan oors. Redbad is die juist wel verhoring. En ik snap niet waar hem dat op baseert van die behoud. Ja, dat zou ik al zien een man. Het is je hem baseert toch op de stikken van Kalma. Ja. En dat is de valkoelen die daarin zit. Nou ja, valkoelen. Wij brengen gewoon de stikken van Kalma. Dus of dat nou valkoelen is of niet. Ja, maar de vraag is van hoe Redbad dan? Ja. Dat is de valkoelen. Als je een beetje verdiepen heen, dan hier de achterkant, net zo wie. Daarom zou ik het stuk hier beter Geert hier kennen. Geert? Ja, Geert. En waarom Geert? Geert Wilders? Geert Wilders. Maar dat Geert die er en dat is helemaal niet het mis, man. Doof wist echt hoe het ziet, zeg maar. Laat ik zo zeggen, want zeker wat in trouw. Ja, vast en vier had het nooit. Ik ben zelf beneden de autoriteit, maar ik zeggen. Ja, precies. Nee, maar goed, vast en vier dat het nooit te gaan is, laat ik het dan zo zeggen. Is het net zo zwart-wit als dat het nou is. Want volgens Erik Hoekstra is het net nooit again. Hij staat alles in die tijd. Er zijn verschillende banen. Ja. Het gaat erom dat je alles bijna krijgt en dan erop gakken dat er een beeld uit opsteekt. En dat is wel gebeurd. Alleen ik ben er 4 weer met douane geweest. Ja, dat snap ik, ja. Dus, maar dan is nog een gok dat het zo weer. Je bent er net bij geweest. Nee, daarom. Dus dat is zo. Ja. Maar goed. Ja. Nou, ik zou nu boeken lezen. Maar het beslist door. Zal ik daar eens een recensie schrijven? Ja. Ik weet nu al dat het een hele goeie wordt. Ja, vast.
De voorstellings van Redbad binnen skien uitverkocht. Maar morgen, 22 september, is er een extra voorstelling. Daar binnen een wolkaarten voor. We binnen waarom op het boekenfeest in Tresor, de start van de mannen van het Frieske boek. Tijd voor een zweefboek. Ja, heb ik veenbaas pakt. Dus mijn Darwinistische weemoed. Klinkt wel mooi. Gedichten? Wat? Gedichten? Ja. Hartstikke van gedichten? Ja, ik schrijf zelf ook gedichten. Ja? Wat is die naam? Joost Omen. Oh, dat is Joost Omen uit Greens. Ja, uit Greens. Dit is volgens mij heel bijzonder. Dit is een jongen uit Greens die het ook wel eens een Fries gedicht schreeuwt. Ja, ik schreeuw net zelf in het Fries, maar ik hou wel van Frieske poëzie. Ja. Ja. Weet je wat het idee is van die zweefboeken? Nou, die meiden Trojaan. Ja. Ja. Ja, en ergens delen is er weer. Ja. Nee, ja, ik snap het. Heb je al een idee wat jouw deze delen is als het uit is? Nou, ik denk of in het dorpshuis of Trojaan aan kennissen die hier interesseren zijn. Dit boek moet natuurlijk op een zweef in Greens, hè? Ja. Komt goed. In januari fietste minister Donner over het Vliet in Ljouwert naast Thea Koster en het wier voor het staatsvernaayingsproject. Wij kennen dat nou ik doen. Er is een speciale fietsroute, de Vlietzone verbeeld, langs al je installatiekunst. En deze kunst is baseren op verhalen van mensen uit die Vlietbuurt. Dit is ook het Vliet met de rotonde erbij. En dan gecombineerd met het verhaal van dat hier vroeger heel veel, wat waren het, keramisten? Hè? Ja. Tichelwerkers, pottenbakkers. Pottenbakkers, tichelwerkers zaten. Dus het keramiek hebben we eigenlijk het Vliet verbeeld in het keramiek. En de scherven staan hier nog ergens voor? Voor de brokken? Voor de brokken. Ja. Het wordt dan wel gezien als een hele gevaarlijke straat. Maar omdat hij zo gevaarlijk is, of wordt ervaren als gevaarlijk, is hij eigenlijk niet zo gevaarlijk. Er gebeuren heel weinig ongelukken. Omdat mensen dan veel meer uitkijken. Is dit een gevaarlijke buurt? Vind ik persoonlijk niet. Nee, er wordt wel heel hard gereden af en toe met auto's. Die hoor je dan flink hard voorbij komen. Maar over het algemeen vind ik het hier veilig. Caroline en Nienke uit Amsterdam rieden 3 maanden lang in een camper door de Vlietbuurt. Maar een tal van krantenpublicaties die geen uit deze Ljouwerterwijk hebben ze de bewoners vragen om op een kaart de plakken aan te wijzen waar deze verhalen eens krijg plak vinden. De peteren die de kunstenaars maar de bewoners hieren binnen de basis voor een fietstocht langs 12 verbeeldingen. Vanzelfs alle jaren te zien in de Vlietzone. Wij laten ons inspireren eigenlijk op bewoners, op verhalen van bewoners, op geschiedenis. En daaruit ontstaan beelden. En dat is de reden waarom gemeente Leeuwarden ons heeft gekozen. Omdat ze graag een interactie ook wilden met de bewoners. En als je dan 3 maanden in zijn buurt omspannen, rinnen je geheid een paar speciale verhalen aan, weet je als kunstenaar wel wat maar kennen. Die was het verhaal van de zusjes Maaike en Boukje. Boukje vertelde dat ze samen met haar zus, Maaike, elke dag eerst naar het graf van hun man gingen. Daar legden ze verse bloemen neer. En daarna gingen ze een kopje koffie met elkaar drinken. En dat is dus niet 1 keer per week, maar elke dag. En dat vonden we een heel mooi uitgangspunt voor deze, maar ook voor de koffieboom. En dat is een boom die staat nu bij buurthuis Welgelegen. Klopt. Ja, en die staan dus ook voor het verhaal van Maaike en Boukje, maar ook voor de sociale contacten. We hebben natuurlijk allerhande kunst in de openbare ruimte in Leeuwarden. Maar we hebben vorig jaar met elkaar besloten dat we ook jaarlijks een project willen draaien dat iets is als community art. En wat community art precies is, daar kunnen we met elkaar volgens mij nog heel lang enorme discussies over voeren. Dit project is volgens mij heel erg mooi geweest. Wat er in de gezamenlijkheid is gebeurd in de Vlietzone met al die mensen. Ik verklaar de fietsroute Vlietzone verbeeld voor geopend en ik wens er heel veel plezier mee. Wij willen eigenlijk proberen om
mensen op een andere manier naar de Vlietzone te laten kijken. Het is namelijk een prachtige wijk. Het is maar een klein stukje naar de Koppelkerk. Ja, zeker. Wil je daar? Oh, ja. Ja, die rondom en dat rechtdoor. Ben je er net kapot van? Nee. Ik ben echt heel erg blij met ding. Nee, ik ben er niet... ik had echt iets van... Oh. Het stutten van de galerij kost meer dan €1 miljoen. Euro. De hilariteit van de bezoekers toch op. Painted faces, fill the places. Het stutten van de galerij kost meer dan €1 miljoen. We zijn uiteindelijk bij allemaal mensen ook binnen geweest en hebben gevraagd aan alle mensen of ze een stukje willen voorlezen. Iets wat dicht bij hun ligt. En we knikken, buigen en we geven pootjes. Ik vind het super. Ik vind het echt hartstikke Maar mooi. wat vind je er nou correct mooi aan? Nou, als je de mensen die je hoort, dan hoor je die, dan hoor je die. Maar die tonen, en dat het zo mooi in elkaar zetten is. Zo mooi vind ik dat. Ik vind het gewoon super. We hebben ook gevraagd aan de bewoners wat nou de mooiste plekjes zijn in de Vlietzone. Want dat weten de bewoners eigenlijk het beste. Langs al die mooiste plekjes hebben wij een fietsroute gemaakt. Kunst. Weet je, dat lijkt mij gewoon zo'n, hoe heet ze, voor de bijen. En daar de honingraad, allemaal mensen. Ik vind het wel heel mooi. Het heeft wel wat. Toch? Nou, ik ken hier maar weinig mensen. Ik weet dat Boukje daar een depot had het. Ik ken heel weinig mensen hier. Maar mijn gevoel zegt van, mensen vinden het wel best. Klaar. Als het project eind is en er wordt niet afgehaald, dan slaan ze er wel af. Want zo zie ik dat, hè? Het hangt nog steeds. En dat hebben we steeds vaker gemerkt. Dat mensen wel heel veel dingen zeggen die niet goed zijn. Of ja, waarvan, nou, het is allemaal slecht hier. En dan denken wij, ook Amsterdam gewend, het valt reuze mee. Er was een artikel dat ging over armoede in de wijk. En toen hebben wij kinderen gevraagd van groep 8 of zij een week lang elke ochtend en elke avond hun bordje eten konden fotograferen. Wat is dit? Snackbar? We hebben ze een wegwerpcameraatje gegeven en de 9 mooiste hebben we uitgekozen en die hebben we op borden laten door een keramist. bakken. Ik vind het wel leuk Ik zou om het te zelf zien. niet aan de muur willen hebben. Nou nee, ik heel eerlijk. natuurlijk. Dat ben ik heel eerlijk. Maar ze hebben het toch knap gedaan. Maar voor die kinderen Ik vind het heel knap. Ja, absoluut. Daar gaan de lekkere hapjes. En wij doeken even de historie in. Anne het Zernike wie de eerste vrouwelijke dominee in Nederland. En in november is het precies 100 jaar dat ze op een kansel kwam in de knippen. Nou het dominee Corneel Roosma van Stiers een solovoorstelling maken over deze bijzondere vrouw. En ze is van doel om daar maar het hele land terug. Het was in de eerste jaren van deze eeuw dat ik, nauwelijks 15 jaar oud, aan mijn ouders te kennen gaf predikante te willen worden. Het lijkt achteraf beschouwd haast een uitdaging te zijn geweest aan hen, die ons altijd hebben verzekerd: jullie moogt worden wat je wilt. En dat die je aan het Zernike. Na haar studie theologie nam ze het beroep aan van de doopsgezinde gemeente in de Kniepen. 4 voort van Amsterdam, maar gelukkig dicht bij het Heerenveen. De doopsgezinden waren altijd al heel vrijzinnig. Elke gemeente mocht doen wat haar een goed talieke. En zo kregen het Lietse dorpje in Friesland een landelijke primeur. In haar eigen kerk in Holwert had Corneel Tjere met haar man zeker alles opbouwd voor een volwaardige toneelpremière. Komt vast wel goed. Ik zeg, al je man, maar pas op de A en de vrouw, hè? Ja. Ja. Maar er hing nog net een foto van die jaren. Nee, dat klopt, maar dat komt pas als ik hier bij ben.
Ja, ik hoor je nou net te hingen. Dus wij staan nou wel in levende lijven. De kerken die zaten meestal vol. Maar dat had niet zozeer met de inhoud van mijn preken te maken, als wel met mijn vrouw zijn. Ik was in die tijd een bezienswaardigheid en dat vond ik hoogst onplezierig. En vooral als mij bij de uitgang werd toegefluisterd dat dit toch echt Gods bedoeling niet kon zijn. Hebben we in het begin weer het gewone even voort? Voelst hem? Het gewone? Ja, het gewone even. Ja. En wat er even in kwam. Dat gevoel ik zelf. Ja, en dan is je een beetje op het tongen, een beetje domineestongen. Ja. Ja, Corneel is vanzelfs ik predikante. Op haar 50ste hier ze haar nocht om voor de klasse en keers van een studie theologie. De laatste 2 jaar had ze intensieve research gedaan naar Anne Zernike en haar eftergroen. Nou, het boeiende is, worden eigenlijk, totdat ik een hele protte van haar in mijzelf herkende. Dit is een helgheden. Ja, dat is een helgheden. Ja. Ja, want zij was nogal een gezette dame. En ja, ik ben ook net zacht gezet, dus er moest wel wat opvulling komen. Moet ik daar uiterlijk ik wat op haar liedje. Als je op vakantie staat, dan moet je toch wel een beetje toneelspelen kennen. Dat is wel een pre, hè? Nou, ik vind dat ze het geweldig doet. Ze laat haar hele ziel en zaligheid erin. En van haarzelf. Maar de emotie van Anne Zernike probeert ze erin te lezen. En filosofie ze dat ik uit de woorden, uit boeken, uit tijdschriften, uit allerlei dingen helder kennen. Ze van, nou ja, je probeert er emotie in te brengen. De kniepsters die liepen niet zo met hun gevoelens te koop. Als er bijvoorbeeld wat ergens was gebeurd in een familie of zo, of in een gezin, dan deed ik mijn best om naar woorden te zoeken, om hen te troosten. Maar dan werd dat wat afgedaan met, dominee, moet er maar niet al te veel over in gaan zitten, hoor. Want na de regen komt wel weer de zonneschijn. En dan voelde ik mij op een vlakte geworpen waar ik absoluut niet wilde zijn. In de kniepen komt Anne in de kunde maar de jonge, nog onbekende schilder Jan Mankes. Deze filosofische jongeman zocht wel wat in de eigenzinnige Anne en er bloeit een liefde op. Ze trouwen en verrullen dan definitief de kniepen van de Ronestaat. Maar al gauw hing het er een grut skaat oer haar lippen. 4 jaar later stijgt Jan Mankes aan de TBC. Jan sloot zich steeds meer af voor de buitenwereld. Hij berustte in zijn lot. Anne, zei hij vaak, als God het wil, dan hebben wij het maar te aanvaarden. Ik had daar grote moeite mee. Takom 9 is de première van Anne Zernike in Holwert. Daarna is de voorstelling wel 20 keer te zien rondom in het land. Check even op haar website. Het boekenfeest is in volle gang. Het haatprogramma is dan wel al, maar mensen kunnen rondom in het gebouw naar orenprogramma's, naar een open podium, naar een tentoonstelling, naar de foto's, de portretten van de Frieske schreeuwers. Wij zijn na je weken op Fries, het gala van de Frieske popmuziek. Onthoud.